Breda Drive viert vandaag haar 5-jarige jubileum. Lekker dobberen in je bootje op de Singel met goed gezelschap, muziek, een hapje en een drankje is blijkbaar iets wat veel Bredanaren drijft. En wat kom jij hier vandaag halen? Is dat vooral duisterheid of is dat toch vooral vrolijkheid en blijheid? Nou, voornamelijk bier. Voornamelijk bier. Ja, lekker in het zonnetje. Met vrienden en biertje erbij. Dus, gezellig. Ja, we hebben lekker weer, daar hebben we geluk mee. Dat is hartstikke leuk, toch? Ja, jullie zijn nogal aan het zwoegen. Je hebt er nogal wat voor over. Absoluut, ja. We zijn er een paar dagen mee bezig om het te organiseren, maar uiteindelijk is het zover, hè? Ja. Bloed, zweet en tranen hier. Ja, dat mag ik doen, ja. Dat mag jij doen. En de vrouwen daar, die staan een beetje te land op van. Die hebben vakantie, hè? Dat is weekend, hè? Dat hebben we geleerd in Bospop. De vrouwen hoeven in het weekend niks te doen. Marijn, je bent 5 jaar geleden begonnen met dit evenement. Toen had je 250 deelnemers. Nu ben je uitgegroeid naar? Bijna 2700 man. Dat is een klein beetje groei. Absoluut. In 5 jaar tijd mogen we dat wel een sterke groei noemen. Behoorlijke expansie. Hoe is dat zo gekomen, denk je? Nou ja, als je om je heen kijkt, de simpelheid van het concept. Dus een opgeblazen bootje in de zon met een muziekje en een drankje. Dat is eigenlijk al voldoende om met elkaar een super mooie middag te hebben. Inmiddels is het uitgegroeid tot eigenlijk een festival op het water en is het veel meer dan dat. Maar eigenlijk, ik vind nog steeds die basisprincipes zo leuk aan dit festival. En het werkt. Mensen vinden het geweldig, van jong tot oud. Hey, vertel eens, is dit jouw eerste jaar hier bij Breda Drive? Dit is mijn eerste jaar, ja. Hij is net in de dingen geflikkerd, dus het is best wel... Hij is net? Waar is hij net in geflikkerd? In het water. Dat is wel lekker, even verkoelend zo. Zo, ja, heerlijk. Ja, vorig jaar is het een beetje in het water gevallen. Slecht weer, hè? Ja, vorig jaar was het echt aan het regenen. Maar nu, het zonnetje, het is druk, gezellige mensen en weer nog meer. Mooi uitzicht. Heel mooi, ja, heel mooi uitzicht. Heel veel leuke dingen om te zien.